heel wijte dij bloot de pluswinkel dicht van politieonderzoek. Mensen praten over de explosie midden in de nacht. Oren hebben hem zelfs jet. Om 3:30 ging ik naar het toilet en dan hoorde ik een enorme knal. En ik ging kijken bij het raam en dan zag ik net een brommer of een scooter wegrijden met 2 mensen erop. Ze hadden geen licht aan. En dan doen we maar even. Daar komt een scooter omrijden. Nou, ik denk dat het een motor weer, met 2 man erop, heel in zwart. En die verlijnt de Kubenstraat in. Nee, deze man is de politie nog hield op ziek. Elk die wat zoen had of camerabeelden maken had, wordt vregen om de politie te helpen. Ik ben vaak jeugdige mensen, zeg maar, die dit doen. 14, 15, 16-jarigen. Maar goed, dat wist in dit geval natuurlijk net. Maar ja, die worden erop uitgestuurd door de grote meneer, zeg maar, om zijn plofkraak te doen. Ze kregen de kloers net iepen die boppen dat extra beveiligen is en inkpatronen had om het jild weer leers te meidjen. Los daarvan bloot zo'n plofkreeg gevaarlijk. Mensen wijnen hierboven. Mensen lijnen hier te sliepen. Nou, in dit geval had het zich beperkt tot de morgen, waar de jildautomaat ziet. Maar dat hier natuurlijk heel oors geen kind. De mensen lijden te sliepen. Als die explosie hevig geweest hier, ja, wat weer er dan gebeurt? Ja, dat is natuurlijk wel echt heel gevaarlijk. Intussen maakt de supermarkt de skeer op die het redelijk behindbleun is. Gelukkig zien we 2 grote containers met potgroen. Die staan een meter achter het pinautomaat, zeg maar, wat ze opblaast had. En daardoor de impact in de winkel nog redelijk rustig bleef. Maar goed, er is natuurlijk altijd skeren. De vliegen skeren van alle kanten uit. Er zijn wat kassa's die mensen kan scheren. Dus er is zeker wel skeren natuurlijk.